Er zijn een kunder, niet kunder wie kunder zeggen ze. Zeker geen kunder zelf. En voor gewoon eens kijken, vorig jaar waren we natuurlijk in de woeste optochthal van Heerlen gebroken, Heerlen Hei. Waar 15, 20 wagens gebouwd werden. Maar er zijn natuurlijk heel veel lui in Parkstad en in de provincie, duizenden carnavalisten die zich voorbereiden op de optocht, het grote hoogtepunt van de Vastelovend. En aan het bastelen zijn aan een kerken of een waan, bezig zijn met pekjes en zo weer en zo weer. En zo komen we een kunder terecht bij Nog Inne. En dat is best wel een flinke Vastelovensgroep die zich voorbereiden op de optocht en voor eens kijken wat er allemaal gebeurt. En we maken ons nu al een beetje zorg, wenn we naar die poort kijken of die hoog genoeg is. We kennen ons klassiekers. Niet zonder, wie kunder. We hebben mij steeds nood. Dat is niet alleen de eigenaar van de ganse poetiek, maar dat is ook een van de bouwers. En nou leggen we ons eens uit wat we gaan voor dit jaar in de optocht met Nog Inne met. Ja, de vereniging had besloten dat voor dit jaar als insecten gaan. Dus we zijn hier achter ons zijn voor een insectenhotel, zijn voor een boeren op de wagen. En zoals je ziet hebben we een ganse hoop hulp van de kinder. En dat is hartstikke gezellig hier. Ja. Maar wie ontsteekt zo'n idee? Dat zal ergens in een gemütlich stundje zomers gebeuren of zo? Meestal is dat zo richting de herfstvakantie. Dan hebben we een inspiratiesessie. Die is meestal erg vochtig, kan ik ook vertellen. Ja. En daar rollen dan vanzelf die ideeën uit. Dan wordt een ontwerp gemaakt, de kinderen mogen gaan tekenen. Het kind gaat ook achter ons. Het kind gaat de tekening al niet zien. En dan begint we gewoon langzaam te bouwen en dat vormt zich eigenlijk vanzelf. Ja, want vertel eens, dit moet voorstellen, of dat bedoel ik totaal niet denigrerend. Dit werd een insectenhotel, hè? Ja. Laten we eens even kijken wie en wat. Ja, de kinderen zijn die bezig aan de discotheek, zo je ziet. En dan hebben we hierboven, je gaat naar de badkamer. En als we hier omheen lopen, komen we een restaurant tegen en een bar. En aan de achterzijde van een mooie entree gemaakt. En natuurlijk ook de voorzieningen waar we de versnaperingen in kwijt kennen. Daarbovenop hebben we een bubbelbad gemaakt. Ja, en zo ontstond vanzelf allerlei kleine ideetjes die alle niet uitgewerkt worden door iedereen had zo zijn eigen projectje. Ja, het ziet er echt chic uit. Wie lang duurt het over van plan totdat het fertig is? Is dat Vastelovend Zodenstig of is dat toch het eerder? We beginnen gewoon echt een herfstvakantie. Dan gaan we vooral onze aanhangers zo het fertig maken en de spullen halen. En dan beginnen we te bouwen. En dan meestal op de carnavalszaterdag, dan zijn we nog de laatste details aan het maken. En dan wordt alles klaargemaakt om te gaan schminken en ook om te eten met z'n allen. Vooral een tamelijk grote groep. Ik geloof ongeveer 50 volwassenen. En dan nog een ganse rammel kinderen erbij. Dus ja, je kunt je voorstellen dat het best een onderneming is om dat op de zaterdag nu vuur te bereiden. Maar het is wel helemaal hartstikke gezellig. Moet ik je nog herinneren aan de wijswoord van Paul en Leo, tweemaal afgezegd nog te kort? Ja, we hebben een zaagexpert, hè. Die regelt dat allemaal en dat verzegt zich wel eens, maar dat is niet erg. Maar ik bedoel dat er onder de poortdeur kunt. Oh nee, dat is professioneel opgemeten. En niet alleen de poort, ook de bruggen in de optocht. Die zijn ook nu opgemeten. Oké, professional zei je kunder. Hey, veel succes ermee. Ja, leuk, alaaf. Juist houden we er nood, is het mout. En het mout dat is flink aan het pinzelen. Mout, vertel eens, moest je nog veel van die dingen? Nee, we moeten er nog een paar afwerken en net gaat afwerking maken. Dus we zijn met de laatste dingen bezig. Dus de meeste zijn in ieder geval groen en dan kunnen we het op de afwerking af eigenlijk. Ja. Ja. Is het vaste prik dat ze zich zo inzet voor de bouw van de wagen? Ben ik niet zo van de wagen, meer van de kleding en van de schmink. Maar daar wordt hulp nodig en ik dacht ik kom eens een stuntje helpen verven. Ja, noodbreekbaar. Ja, want die pekjes, die mag er
net migant zelf, had ik dat goed begrepen? We hebben nu een dienster die ze vuren zit niet en de accessoires en een hoed die doen voor eigenlijk zelf maken. Die doen voor een heerlijk bij een zo het uit de groep eigenlijk maken. En doen voor een paar uur in de bier zitten en lekker knutselen. Ja. Oh, dus het is niet van Alibaba die pakjes die er doet. Die laten wel zelf maken door gamers. Klopt. Ja, u had echt gewoon zelf ontworpen. We hebben een idee en dan door met gewoon van een dienster. En die maakt het dan voor ons en daar wordt de rest eigenlijk omheen gebouwd, zal ik maar zeggen. Oké. Maar dit is... wie zou ze de insect nemen? Hoor ik er een bij of een wespenpoot? Een vlieg is het. Oké, ja, een vlieg. Ja, nu zie ik het eigenlijk ook. Maar een vlieg is zwart natuurlijk en dit is een vastelovensvlieg, toch? Precies, we hebben een bonte kleuren inderdaad. Ja, het wordt eigenlijk immer wel kleurrijk gemaakt, om het zo maar te zeggen. Dat het toch een beetje opvalt. En hij hand voor het insectenhotel, hand voor er een stuk of 50 nodig? Er zijn er genoeg nodig. En moet in de disco en in de bar. En in moet met de trolley de lui ontvangen natuurlijk. Dus er worden van allerlei soorten vliegen gemaakt inderdaad. Ja. Dus daar hast je genoeg te doen. Geef dich tra. Ja, dat zal wel lukken. Alaaf. Dennis is echt hoofdbouw, werd me verteld. En juist dat grapje over tweemaal afgezegd nog te kort. Ze kennen hem wel degelijk. Dennis, zijn we daarop voorbereid? Ja, als het goed is, als we goed hebben gemeten in ieder geval, zouden we nog 2-3 centimeter over hebben om onder het tunneltje door te rijden richting Heerlijke. Dus laten we hopen dat we goed gemeten hebben in ieder geval. Ja, en anders is een optie nog om de banden leeg te laten? Of? Dan wordt het inderdaad wat lucht uit de banden laten, ja. Ja, dat klopt. Ja, maar de poort hier, dat wordt geen probleem? De poort is geen probleem. Daar hebben we nog 50 centimeter. Dus dat op zich moet goed komen. Ja. En als je nog een keer iets zou moeten afzagen, dan ben je hier wel met de beste apparatuur bewapend? We zijn volledig voorbereid inderdaad, ja. Dat komt helemaal goed. Komen vermoeds van zijn leven met nog route. Dat kind vermoeds van zijn leven hoe te schuur. Dat komen vermoeds van zijn leven met nog route. Tweemaal afgezegd en nog te kort. Remco is de regelneef, voorzitter, president, geef het maar een naam van Nog Inne. En daar werd er gelachen, hing ermee. Vertel eens Remco, wie is het zo allemaal ontstaan en wie is het allemaal zo gekomen? Ja, Nog Inne is ontstaan in 2011. Door Veuren eigenlijk immer gelopen onder de noemer van de volleybalclub. En begint over gezegd van we gaan een aparte carnavalsvereniging voor oprichten. En eigenlijk doen we eigenlijk nog alleen maar volwassenen. Tegenwoordig zit er al een hele hoop kinderen bij. Dus ieder kind wordt automatisch lid van Nog Inne, van de groep. Dus zo eigenlijk een beetje. Ja, Nog Inne, dat wordt aanvankelijk bedoeld voor de wiet hingen de tiek. Maar inmiddels gaat het over de kinderscharen. Inderdaad, er kunnen ieder jaar 1 à 2, misschien zelfs wel 3 kinderen bij. Maar het gaat in origine nog immer om toch Nog Inne. Want we kennen niet zo goed nieuws. Hey, en de core business van Nog Inne is gewoon de optocht. Het zondags in Voelenderkunder. Het mondags op Heerlijke, dat klopt? Klopt, ja. Ja, Heerlijke, we hebben een aantal die komen uit Heerlijke. En die hebben me gezegd van, ik loop toch een keer in Heerlijke met, of we hebben vaker in klimmen en een wel te gelopen. En we hebben eigenlijk het idee van, Heerlijke is heel erg lang. En het is wel lang, maar het is zo'n leuke optocht om te lopen daar. Ja, er zit gewoon heel veel lui langs de kant en het is gewoon super gezellig. Ja. Dus dat zit vast erin. Is het dus ook een prijzen te doen? Had er wel eens gescoord? We hebben zeker prijzen gewonnen. Dat doen we het niet voor. Maar ik vind het wel vaak een waardering voor degenen die er zoveel mee bezig zijn. Ja. Dus dat is hartstikke leuk, maar het is niet het doel om prijzen te winnen. Absoluut niet. Hey, nog een pikant detail. Er zijn nog altijd leden van Nog Inne die ook bij de kaartboeren zitten. Zelfs bij de Elverod. Ik ga me laten vertellen dat er wel 5 Elverodsleden van de kaartboeren bij zitten. Wie is dat met de optocht? Gaan ze dan genoeg rode jesjes zuren? We hebben zeker genoeg rode jessen. Dus nee, de kaartboeren die zijn met 18 of 19 man in de rood van 11. Dus dat kan gewoon afgewisseld weer. En 4 wisselers daar ook in af. Dan gaan we met Nog Inne met en dan gaan we met de kaartboeren met. Ja. Dus, nog het Prinsen geleverd, geloof ik. Had er ook nog een kandidaat voor dit jaar? Of, een hele hoop jullie denken dat ik het ga weer dit jaar. Maar
we gaan het zien vanavond. Oké. Nou ja, dan vind ik wel dat ze nog echt heel erg cool uurverkunst. Ja. Ik ben nog de rust zelf, maar Maar van binnen kan het branden natuurlijk. dat zou heel goed kunnen, maar dat zien we vanavond wel. Hey Remco, dankjewel. En ik wil dich daar nu helemaal niet mee ophouden eigenlijk. Alaaf.